politie. Er zijn meisjes die niet bij mannen in de kamer willen. Dat is ongehoord. Komt u meteen? Oké. Kom eens bestellen. Hey, ik ben er. Hallo, ja, zoek het maar uit, het mysterie. Oké, stel weg. Pla. Sorry, maar honden zijn niet toegestaan. Hoezo niet? Gewoon niet, dat zijn regels, maar als u een 1 dag inlevert, dan mocht u de hele vakantie houden of anders niet. Ga die vooruit dan. 1 dag en noem naar Pucky en niet hond of een of andere lelijke naam. Oké, En wij willen iets te eten. Frietjes met hamburger en tomatenketchup. Oké. Goed, zelfs aangevuld. Doei! Bah. Dit. Roomservice. Hey. De kamer wil graag frietjes met tomaten met hamburger en tomatensaus. Welke kamer? 102, de luxe kamer. Oké.